Op donderdag 20 juni 2019 stonden wij ook op deze plek. Toen om de broers Betis en Samuel Stroomwasser te herdenken. Nu staan wij hier om Salomon Krautsman en echtgenote Gana Krautsman-Granowski en hun dochtertje Toni Krautsman een gezicht te geven en te denken aan de levens van hen en hun lotgenoten. Gezin Krautsman verhuisde op 13 maart 1941 naar het pand waarvoor wij nu staan. Zij bewoonden, dat heb ik ook van Varem gehoord, 3 kamers hier op de eerste etage. In augustus 1941, verhuisde de broer Stroomwasser naar de Frankenstraat 200. Zij kregen elk een eigen kamer op de begane grond. De Stroomwassers waren afkomstig uit Galicië, in de huidige Oekraïne. En Salomon en Gana Krautsman kwamen uit Duits-Silesië, in het huidige Polen. Ze hadden ook een gedeeld verleden met vele andere Joodse vluchtelingen die we in 2019 herdacht hebben. En namelijk dat ze uit het huidige Polen en Oekraïne naar Duitsland waren gekomen. En wel naar het Duitse Ruhrgebied en dan in het bijzonder in het stadsdeel Hamborn van Duisburg. En van daaruit naar Limburg. Dat is een hele grote groep die die route heeft afgelegd. In Hamborn, westelijk van Oberhausen, ontstond een ware kolonie Joden uit Oost-Europa. Toen August Thuysen daar in 1889 zijn eerste hoog-over staalfabriek vestigde, was Hamborn nog een dorp. Maar hand in hand met de industrie groeide de stad. 30.000 inwoners in 1900, 100.000 in 1910. In 1929 werd Hamborn een onderdeel van Duisburg. De Joodse gemeenschap telde in 1910 351 leden en in 1929 838. Na de machtsovername door Hitler in 1933 daalde het aantal snel. Ook de familie Krautsman emigreerde reeds in 1933 van Hamborn naar Maastricht. Salomon Krautsman werd op 26 juni 1899 geboren in Wrocław in Duits-Silesië, ten zuidwesten van Katowice. Over zijn jeugd is niets bekend. In 1921 echter woonde hij reeds in Hamborn op de Duisburgerstraat 288. Op 9 oktober 1929 huwde hij in Duisburg Hamborn met Gana Granowski. Zij was in 1902 geboren in Poręba, eveneens in de buurt van Katowice. In 1932 kreeg het echtpaar een dochter, Toni. In die tijd woonde het gezin in Hamborn op de Hagendornerstraat 25. Na de machtsovername door Hitler koos het gezin Krautsman, zoals gezegd, al spoedig voor een vertrek naar Nederland. Ze vestigden zich reeds op 15 april 1933 op de Lage Barakken 4 in Maastricht. Op 18 oktober 1935 verhuisde het gezin naar het adres Duitse Poort 32 en daar bleven ze wonen tot ze in maart 1941 verhuizen naar het pand waarvoor wij nu staan. Een van de weinige zaken die we uit de jaren 1935 en 1941 weten is dat Krautsman in 1939 een financiële bijdrage leverde aan de Nederlandse Zionistenbond van Abel Herzberg. Vanaf mei 1940 was Nederland door Duitsland bezet en werd ook hier de nazistische rassenpolitiek ingevoerd. Op maandagochtend 24 augustus, en dat is een datum die we al meerdere malen hebben gehoord de afgelopen jaren, kwam regisseur Willem Janissen en zijn collega's van de Maastrichtse gemeentepolitie aan de deur met een oproep dat de broers Stroomwasser en de familie Krautsman zich de volgende dag vanaf 16 uur moesten melden bij de lagere school aan de professor Pieter Willemstraat. In de toelichting stond dat zij in kamp Westerbork een geneeskundige keuring zouden ondergaan om vervolgens in Duitsland onder politietoezicht werkzaamheden te verrichten. Nadat zij zich op 25 augustus hadden gemeld, werd de woning verzegeld. Op 28 augustus doorzocht de Maastrichtse politie de woning om dergelijke waarden af te voeren in het geval van Krautsman
ging het om diverse restjes kurkenzwaarden, een glas en een doos stroop. Hoe prozaïsch kan terreur zijn? Het tempo waarin het gezin Krausman werd opgepakt, afgevoerd naar Westerbork en op transport naar Auschwitz werd gesteld, lag verbijsterend hoog. Dit was het 14e transport vanuit Westerbork naar Auschwitz van in totaal 608 personen. Niet lang na hun aankomst in Auschwitz werden Gana Krausman-Granowski, toen 40 jaar oud, en haar 10 jaar oude dochter Toni naar de gaskamers gevoerd. Salomon Krausman werd te werk gesteld in de fabrieken van IG Farbe, Groep of andere bedrijven behorend bij het kamp Auschwitz-Monowitz. Op of voor 31 januari 1943 werd hij echter op de leeftijd van 43 jaar vermoord. Vermoedelijk zijn beide broers in Silesië in de mijnen of de industrie te werk gesteld. Want Samuel Wolf stierf op 30 september 1943 in Königshütte, nu Gorsdjof, het centrum van de Silesische ijzerindustrie. Zijn broer Berisch werd het eerste jaar daarop, op 31 juli 1944 in Auschwitz vermoord. De beide broers symboliseren zo, denk ik, de diepe tragiek van de Oost-Joden die voor pogroms en oorlogsgeweld uit Galicië en Polen naar het westen gevlucht waren om vervolgens 30 jaar later in diezelfde streken vermoord te worden. Het is een eer om hen vandaag te mogen herdenken en steentjes voor deze familie te leggen.